25 dwarfsnamen in de gemeente Noordoost-Friesland worden verfrieske. Hiouweren wordt de Lietse Jouwer, Oudwoude wordt Oudwoud en Peerses wordt van begin 2023 al Skreum en Zet. Aan de eerste kant van de gemeente bleef de Nederlandse naam Wolling staan. Warfstermolen, Buren, Kalmerpomp en Munnekezeil. Ja, wij waren er wel blij om. In onze ogen kon ze er ook eigenlijk niet omheen. Zoveel waren actie gehouden, zeg maar. En het was eigenlijk allemaal voor, je kan wel zeggen, 97% was voor de Nederlandse naam. Dus ja, we hadden eigenlijk niet anders verwacht. Krek Bopperdokkum is de sfeer wat minder hosanna. In Aalsum viel ze haar net heel serieus naam. Want Aalsum wordt straks Eelsum met een E. Wil ze bij de naam graag houden wonen. Wij moesten voor een maand bericht aan dat wij de dwarsnaam houden willen of dat wij Eelsum hebben willen. Geen reactie, dan zou het op zijn Fries komen en alleen op de Friese namen. Nou goed, daar had onze voorzitter Ruud Slijp op gereageerd. Er werd eigenlijk net zo luisterd dan naar de meerskip. Ze vregen eerst om een reactie. Nou, die is on en vervolgens wordt er in uw zegen weinig meer dingen. De gemeente had op basis van de topografische werkgroep Friesland en namenjouwingscommissie uiteindelijk een besluitnaam. Het totale kostenplaatsje is haast voor jou een hele ton. Denk je daar dan ook nog bij van scandieeld? Nee, want wij hebben schrik net, ik geloof aan 10 miljoen gekregen om de fusie te realiseren. En dit is gewoon een onderdeel van de fusie. En daarvoor hebben we geld van de overheid van gekregen, vanuit Den Haag. En daar betaalt in wezen de burger uit deze gemeenschap niks uit. Sterker nog, wij hebben nu ook een aantal plaknamenborden, dat zo eigenlijk over een aantal jaren hebben we naar voren. Dus het levert eigenlijk nog wel eens financieel voordeel op, als je het zou beschouwen. 8 juli met de gemeente die haren nog boerje over het plaknamenplan. Over het financiële plaatje binnen een aantal dwarsbelangen het net met de gemeente eens. Iedereen vindt het wel geldverspilling. Iedereen die hier erover hoort, die denkt van ja, heel veel andere zaken is geen geld voor. Als je in de krant leest dat de gemeente een tekort heeft, zeg maar, en dat hier aan geld voor beschikbaar is. Ja, dat is wel, dat steekt heel veel mensen. En er komt bij, ja, er is dan een apart potje voor, maar ja, uiteindelijk is het allemaal gemeenschapsgeld, belastingsgeld waar we het van moeten betalen.